Tot de oudste steden van ons land behoort ongetwijfeld Zierikzee. Er zijn er namelijk voor zover wij weten niet zo heel veel die al 1100 jaar bestaan. En dat is met het stadje aan de Oosterschelde het geval. Het is het nijvere middelpunt van het eiland Schouwen-Duiveland en het heeft zich ter viering van zijn 11e eeuwfeest in zijn beste kleed gestoken. Zierikzee verwacht uit heel Nederland en ook uit het buitenland duizenden mensen. Alles in het havenstadje, van de poorten en kerken tot de meest eenvoudige woningjes, is opgeschilderd en gelakt. De feestweek werd aangekondigd door herauten die, gestoken in middeleeuwse kostuums, door de straten trokken. Poorters en poorteressen, eveneens in historische kostuums, bevonden zich langs de weg. Men kon zich terugwanen in de middeleeuwen. Duizend duiven werden opgelaten om het heugelijke feit in heel het land bekend te maken. De historische kledij inspireerde tot een bezoek aan vergeten plaatsen. Op de morgen van die eerste dag richtten velen hun schreden naar de grote kerk voor het bijwonen van een wijdingstond. In het 100 jaar oude kerkgebouw sprak de burgemeester van Zierikzee een feestrede uit.